En zo draaien we van het zwart-wit van de winter naar de kleuren van het voorjaar. En wie voorjaar zegt in Nederland, zegt Bollevelde. De krokusjes gaan voorop en ze verkondigen de lente op een manier die de wisseling van de seizoen in onze streken tot zo'n duidelijke stimulans maakt in ons bestaan. Weliswaar staan die vroege lenteboden doorgaans nog te rillen in de koude wind. Maar deze bloemetjes van de koude grond verkondigen toch dat de natuur weer in beweging is. En dat nu heel binnenkort alles zich vernieuwt en jong en onbedorven tevoorschijn treedt. Het eerste zwarte schaap is er trouwens ook alweer. Al doet het nu nog alles wat zijn moeder wil. En het onschuldig wit lam is op zijn post. De staartjes zijn drinken geblazen. En dat is voorlopig het mooiste op een wereld die als eerste verschijnsel het hek te bieden heeft waar je achter moet blijven. Maar het eigen weiland biedt nu al veel en binnenkort de volle lente.